Aan zeer dolle mozen, hè? Aan zeer dolle. We zijn er ons, hè? Wat was toch? Ja. We leggen het hier plat. Ja. Niet gemakkelijk, hè? Alle amuseren zonder ons. Het gaat niet, hè? Hé? Hey? Nee, dat komt, maar ze niet meer content. Zou ik niet eerst die man van die sauna nog vertellen? Nee, nee, nee. Was dat een vriend? Wat langer niet. Niet contrair worden. Ze kunnen toch even... Nee, ja. Nee, nee. Of het is die of het is staan, hè, Gastanneke? Was dat een flauwekul? Ja. Hey, ik zeg nog, het komt, maar ze niet meer content bij de VTM. Dat is afgelopen. In het begin was dat allemaal wat je wilde. Alles kon niet op. Hopla, je moest dus in ons kleerkamer komen. Oh. Als we er binnenkwamen, alles. Champagne, kreeft, caviar, oesters, tonijn, zalm. Citroen. Citroen. Citroen, alles. Nee, en na de voorstelling, koffie met koekjes, zoveel dat we wilden. 20, 50, 100.000 koekjes. De tweede aflevering was het al geen champagne meer. Ja. Was het schoonwaar. Ja. Verleden week, Fanta. En na de negende aflevering... Niks. Niks nimmer. Enfin, jawel, jawel, jawel. In een koekje. Ja, zo'n lille putterje in een plastic zakje. Dat je nog niet open krijgt. Eze. Nee, nee, dat is gedaan. Zullen, voilà, eze. Meer koekjes nu. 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 Ja, hop, allee, voilà. Geef ons maar koekjes van de beukenlaar. Ook al is Leo een boerke, geef hem maar een petit boerke. Kwek, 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 kwek. Geef hem maar pen à la krik. Kwek, kwek. Ja, je zit ze weer aan het amuseren, hè, manneke? Ja, maar wat is het? Wil je verder stoken, ja of nee? Ik zou ervoor stemmen. Oké. Okay. Oké, okay, oké. Okay. Maar dan een geheimstemming, hè? Een geheimstemming, hè? Dus de meerderheid beslist. Ja. Dus de helft plezier. Ja. Eerlijk? Ja, oké, okay, okay, we gaan stemmen, we gaan stemmen. Wat is dat nou weer? Zeg, Ace. Kom, kom, kom. Dus we stemmen voor of tegen. Ja. Oké? Okay? Voor of tegen, hè? Kom hier, we gaan stemmen, hè? Ja. We gaan het eerlijk doen. Kom, rug aan rug. Kom, nee, niet zeg. Ja. Ja. Dus ver of tegen? Ver of tegen de staking, hè? Tegen, is dat met één E voor de G? Of is dat met twee E's voor de G? Tegen. Wacht, nee, gelijk dat ik het doorspreek. Tegen? Tegen. Tegen, gelijk dat ik het doorspreek. Voilà. Hup. In de box. Voilà. Wacht. Nou ja. Kom, dan zal ik ze er wat halen, hè? Hé, hey, niet zing, niet zing. Voilà. Ver. Aha. Zal ik ze in noepjes leggen, hè? Hey. In noepjes, hè? Dus deze is een noepje voor de ver, hè? Ja. Die zal ik hier leggen, hè? Ja. Nou, nog trekken, hè? Niet zing. Voilà. Kom, kom. Drie sandwiches, twee crème koeken. Oh nee, dat was een achterkant. Oh. Tegen, tegen. Nee. Dat is op toepke van een tegen, heren, hè? Ja. Dus we hebben één op toepke van de vuur en we hebben één op toepke van een tegen. Dus, wacht. Dan hebben we 50% vuur en de rest niet. Dan moeten we weer stemmen, hè? We hebben geen meerderheid, hè? Ja, dan moeten we op NIFT stemmen, moeten we op NIFT stemmen, hè? We hebben geen meerderheid, hè? Tegen of vuur de staking. Maar pas op, we moeten zien dat we ons niet misrekenen, hè? Hoe dat? Je hebt 100% vuur of tegen de staking, hè? Ja. Dus dat wil zeggen, 100 mensen, dat zijn er 50 die vuur kunnen stemmen en 50 die tegen kunnen stemmen. Ja, dat is normaal, dat is normaal. Dat is juist. Ja. En we zijn met tweeën. Ja. Dan zijn er 98 die moeten stemmen voor te staken of voor niet te staken. Oh nee, zo ja, niet, maar, hè. Ja, maar waar, oh nee? Oh waar? Nee, nee. Voor wat niet? Dat zijn er dan 98 die je gaan moeien, heren. Oh. Nou ja, die hebben er geen zaken mee, hè, zeg. Dat zijn 98 wildvreemde pummels die komen zeggen of dat we aan moeten stoken of niet stoken. Ja,
Je moet het maar daar van uit zien. Dat is wel even flauwekul. Heze, weet je wat? Het is al gedaan met de stalking. Heze. Dat doen we zelf stalken. Als we het beter kunnen, was dat even flauwekul. Zal leuk alles in zijn. Waar doen we niet? Dat is wel prachtig.